Het is vandaag zondag en in het atelier werk ik verder aan het portret waar ik niks meer van laat zien om privacy overwegingen. En dat wissel ik af met het opknappen van dit mooie oude persje wat ik van Theo gekregen heb. En ik heb hem al los, dus hij draait weer. Soepeltjes zelfs. En ik ga hem nu verder uit elkaar halen. Dat viel niet mee. Erg los, maar die buiten zitten niet zo los dat ik ze dus met mijn hand los kan draaien zowat. Kijk, mooi losgekomen, niks afgebroken. En nou kan ik het verder gaan aanpakken. Deze schroefjes die zitten knijtervast. En als je dan gaat wrikken, dan heb je kans dat je die sleuf kapot maakt. En er zit dus niks anders op dan heet te stoken. Niet het schroefje zelf, maar het materiaal waar het schroefje ingedraaid zit. Dat moet warm worden. In de hoop dat het een beetje uit gaat zetten. En dan kun je het waarschijnlijk zo losdraaien. Het kostte veel moeite, maar met een beetje voorzichtigheid, de tussenkomst van een slagschroevendraaier en wat verhitting, komt hij los. Dat is nummer 2, die zit echt knijtervast. Met voorzichtig jutteren, een beetje WD-40 en het zaakje verhitten. Ja. Er komt er steeds meer beweging in. Dan gaat ook deze los. Een hele berg roest en vuiligheid. Dat loopt al jaren, dat kan misschien wel 100 jaar erin gezeten hebben. Nou, dat ga je even mooi schoonmaken. Het mooie van zo'n dremeltje is, je kunt er overal mee tussenkomen. Dus ook de kleinste onderdeeltjes kun je even mooi schoonmaken. En ik ga er niet al te gek veel aan doen, maar ik wil wel hebben dat hij dus gewoon netjes is, schoon is en goed functioneert. Zo, ik ben helemaal rond. Alle roest en rotzooi is eraf. Hier ligt het complete ontroeste persje. Ik ga nog even wat verder opkuisen en dan moet hij dus in de grondverf gezet worden en geschilderd worden. En het laatste klusje van vandaag is schilderen. Schilderen van de pers in de grondverf. Dit is grijze grondverf en hij wordt natuurlijk straks mooi zwart gemaakt. Dan is het verhaal wel weer compleet. Dan is de persje mooi opgeknapt. Kan die gebruikt worden voor het binden van de boekjes straks. Dan zit ik echt wel naar uit te kijken. Dit was een dagje restaureren. Nou, de pers zit mooi in de grondverf. Die kan een nachtje drogen. Dan kan die morgen verder afgewerkt worden. Hij wordt eerst natuurlijk nog eventjes mooi glad geschuurd. En misschien nog een keer in de grondlak, dat weet ik niet. Dit is een element, dat vind ik wel leuk om dat goudkleurig te maken, als enige elementje zeg maar wat dan goudkleurig wordt. En het is inmiddels alweer donker, dus ik ga me druk maken over het avondeten en het filmpje afsluiten.